Beard en shaving Heb je schrik oil. gelaten, hé? Nee, grap. Ja. Dat was jij. Nee. Dat was jij. Oh, ik kan niet te ver. Eeuwen broer, graag. Spuit gek. Toe, je stinkt. Bro, dit is allemaal olie. Wat moet ik spuiten? Oh, Yo, kom eraan man, zie je zo. Yes. Zebe! Kom vriend, ik jou net, was je bang dat ik je ging ontvoeren of zo? Nee, bro. Hoe is het vriend? Lekker man. Let's go. Lekker man. Zo, zit wel laag man. Heb je een lekker drankje bij je? Ik heb gewoon water en siroop bro. Voor jezelf alleen? Ja man. Lekker man. Ik zie je hebt al water, Ja, alles. je had hem meegegeven voor mezelf. Hey, wil je iets omhoog? Wil je iets omhoog? Wil je omhoog zitten? Ik vertrouw jou niet man Nee, bro. serieus. Er is niks aan de hand. Dan moet je dat... Ja, Bro, denk je dat we niet weten hoe auto's ja, werken? ik denk, of zo? je weet alleen hoe een tractor werkt. Ja, ga weg man. We hebben ook een stoelverwarming op tractor. Echt? Oh, Ja. echt hè? Nee, echt serieus. Nee, ja, je man. niet. Doe gewoon om jongens. Krijg Oh, wat ja. goed hè. Vooral met jouw gezicht. Jij draagt een muts. Ja. Ik had liever die muts van mijn vrouw gedragen, maar ja, dat kan niet hè. Ah, ik heb wel een leuk cadeautje voor je man. Wat heb je dan? Maar daar moeten we heen. Oh, waar gaan we heen? We gaan je cadeautje ophalen. Oké, is dat in Amsterdam? Nee. Oh, Dus we hebben boerderie. wel een lekker ritje, ja man. Oh goed zo. Je hebt geen dieren of zo toch? Thuis? Voor mij? Dat is cadeau. Nee. Wat dan? Je hebt toch al dieren? Ja, mijn vrouw had het op de En kinderen. Ja, oké. Je hebt toch 2 paarden, alles? Ik heb 8 paarden nu. Nee joh. Ja man, 8 paarden. Ik heb ook een boerderij. Waarom heb jij 8 paarden gehad? Ja, rechts. Sorry. Ja, mijn kinderen rijden paard. Dus dat vinden ze heel leuk. Op alle 8? Ja, niet tegelijk, kan niet. Maar gewoon. Nee. Heb je klap gehad van het boksen nog of zo? Nou broer, zie je niet? Ik ben nog steeds... Ja, knap gozer. Ja, hè? Van, ja. Echt ben je wel knap. Op televisie niet zo. Ga jij weg maar. Hey, hij boort jullie. Ik ken deze man al langer hè. Weet je nog, hij kwam bij mij op de boerderij. Ging hij glijden van zo'n dak. Ja, niet helemaal. hè? Weet je nog? Alles voor geld. Laat maar gaan. Hier links hè? Zo? Nee, naar rechts. Oh, naar rechts. Ja, want het was al een tijdje geleden weer. 2 jaartjes, 3 jaartjes of zo? 2 jaar. Wanneer heb je die dingen gedaan? Was voor Voor New York, Pizza, ja. Hoe lang geleden was dat? Ik denk 2 jaar geleden alweer man. Snel man. Gaat snel hè? 2 jaartjes geleden ja. Shit. En toen zei hij van ik ga beginnen met YouTube kanaal. Juist. Ja hè? Ja. En nu? En toen had je me je nummer nog gegeven. Ja. Toen zei, Daarom had ik hem nog. toen zei ik van nou, zou ik je wel promoten een keer als je YouTube gaat of ik kom wel een keer langs. Heb je al gedaan. Je had me ook gepromoot. Ja hè? Je had me 2 keer gepromoot. Je had me gepromoot op mijn eerste video. Ja? En je had me gepromoot toen het viraal ging. Oh ja. Top hè? Ja man. Is Ik dat hou mooi? wel van je. Ja, je bent wel een soldaat. Nee maar mooi Echt, dat je mensen ook... kunnen echt zeggen dat je een klootzak bent of zo, maar dat ben je helemaal niet. Je bent gewoon een viespeukie, maar Ja. je bent... Ja, hij zegt... Ah, lekker. Ja. Oh lekker man. Maar hij is wel soldaat. Ja, nee echt. Ik hou wel van je. Ik was gisteren zo geil. Ik zweer het, ik heb mijn eigen vrouw geneukt. Was niet normaal. Zo, ben je niet met de buurvrouw geweest? Ja, ik denk, ja, moet gewoon. Kon niet. Deze dan, deze gaan we ook aan de mensen vertellen man broer. Sorry, ik ga echt wel hardcore exposen. Ik app deze man om een video voor mij te maken, dat mensen dus die serie moeten kijken. Ja. Hij reageert niet. Ja. Ja, je? Ja. Je zegt ja, jij. Ja, ik luister, ja. Een half uur later zoiets, of een uur, ik app die man weer. Hey, maak die video, dan krijg je een peniskoker. Direct. Nog nooit heeft iemand zo snel gereageerd. Je moet er echt door hè. Ja. Nog nooit heeft iemand zo snel gereageerd. Ja, dat was snel, maar ja, ik vind dat mooi. Maar mijn vrouw die zegt, doe maar, dan wordt die lul wat groter van je. Dat is nou wat gebeurd. Dat is een penispomp. Oh, is dat het verschil? Zie, ik weet het niet eens. Wat is het verschil dan? Jij weet het. Ja weet broer, het. ik heb Austin Power gekeken vroeger. Oh ja, Austin Power, ja. Ja, die had zo'n penispomp. Je weet toch, toen hij net uit die vriezer kwam, Ja? had hij zo'n penispomp. Is dat dan dat je gewoon je lul oppompt met dat hij... Ja, dan wordt hij groter, ja. Dat zie je niet. Ja, Heb je man. hem op je gezicht gezet of zo?
Op mijn wat? Ja, waarom? Ik dacht dat je lul was. Ja. Zo, tweeling. Hé, maar hoe voelt een koe nou? Hoe voelt dat? Wat bedoel je? Insemineren. Hoe voelt een paard? Hoe voelt dat? Varken moet je zeggen, mijn vrouw. Oh, no. Nee, dat mag niet uit. Een schapje, mijn schat, half jou. Met je lekkere anus. Half jou. echt? Nee, maar echt. Nee, maar hoe voelt dat insemineren? Hoe voelt dat? Lekker warm? Het is gewoon warm, maar het is gewoon, het moet. Hey, maar Hoort erbij. hoe ben je boer geworden? Hoe kom je erbij? El Faleh, hè? Zeg je dat? El Faleh. El Faleh. Vlah. Dus? El Faleh. El Faleh. Ja, El Faleh. Ja. Bismillah. Zeg. Maar hoe word je boer? Hoe kan je boer worden? Ja broer, hoe ben jij voetballer geworden? Nee, maar je hoort het niet vaak. Ja, nee, klopt. Nee, het is, ik zat op de middelbare school en ik ging van de HAVO een niveautje lager. En toen zat ik in de 3e klas op zo'n groenschool hier. Ja. Op een gegeven moment moet je gewoon kiezen van wat ga je doen, wat is je vervolgopleiding, Ja. weet je. En iedereen deed gewoon hetzelfde. Maar ik kon me daar niet in vinden, weet je. Iedereen, sommigen deden sport en bewegen, ICT, administratie, weet ik veel allemaal. Maar ja, ik dacht van ja, als ik daarin meega, in die stroming, dan ben je gewoon een nummer. Want ik moet ook gewoon solliciteren later, snap je? Zeker, zeker. En op een gegeven moment dacht ik van, weet je wat, ik ga iets doen wat nog nooit iemand heeft gedaan. Geen enkele Marokkaan. En eerst wou ik hondenkapper worden. Oh. En toen ging ik, heb je hier bij Texaco, of dat is geen Texaco, of Brouwerij het Ei, tegenover Brouwerij het Ei, Ja. heb je zo'n hondensalon. Toen ging ik gewoon een dag, voor die hondensalon chillen om te kijken of mensen er naar binnen gaan. Nee. Doekoe hoor. Ja, hè? Alleen, ik was toen ook aan het puberen. En ik kom van een milieu, ja, het is gewoon een beetje, je weet toch? Ja. Het is gewoon een beetje raar. Ik Mag weet niet, niet hè? hoe Is de... haram. Mag niet. Ja broer, je mag doen wat je wil. Dit is de eerste keer dat ik zo'n gezegde eruit gooi. In het Arabisch zeggen ze, of in Marokko zeggen ze li'taz kul hilifko. Ja, wat vertalen? Ja, wie zijn kont geeft, Rechtdoor? ja rechtdoor, wie zijn kont geeft moet hij zelf weten. Ja. Zoiets, je weet toch? Ja, ja. Dan haal je hem ook niet uit elkaar. Nee. Nee, Nee, koentje. zelf weten, je weet Zeker toch? kont. Hij hoort alleen maar Lang kont. geleden hoor, dat ik bij mijn vrouw binnen ben geweest, via de kattenbak. Echt lang geleden. Maar het is... Nee joh man, je bent wel vies en ik kan zijn. Jouw vrouw heeft sowieso altijd diarree. Wat dan? Hoezo? Oh, dat niet? Nee, blijkbaar niet. Klopt wel man, wat je zegt. Nee, nu heb je het al Nee, maar gezegd. weet je, als zij scheet laat, dan hoor je... Je hoort nu... Een tunnel. Ja. Als mama. Godsamme. Ik kan scheten laten, is niet normaal. Ja, ik ook. Jij ook, ja? Broer, als je die van mij ruikt, broer, dan denk je die man is dood van binnen. Oh, nee. Ja. Dan komt dat je te veel met die koeien omgaat en zo. Hè? Echt, ga jij weg snel weg man, mijn lijf. Wat vertel dan? Ja, Ja, de nee. opleiding. En dan verder. Nee, dus ik wou toch geen hondenkapper worden. Toen dacht ik, ik had een lerares op school en zij was boerendochter. Dus dan vroeg ik aan haar van, hoe is het leven nou, weet je? Ja. Dus zei ze, ja, je moet gewoon stage gaan lopen en dan praten we verder. Zo gezegd, zo gedaan. Ja. Ik heb stage gelopen. Dat was 10 jaar geleden alweer. En de rest is gewoon geschiedenis, man. En hoe oud ben je nu? 24. Dus je bent dan met 14 jaar leeftijd daar begonnen? Ja, man. Nee, niet. En dan was dat dezelfde boerderij? Ja, waar we elkaar tegen. Bij Jan? Juist, Bij boer Jan. bij boerderij. Moest je ook nog wat extra's doen bij boer Jan voordat je aangenomen werd of zo? Nee, man. Rare shit is dat, man. Hij is zo praten, Fria, dat mag niet. Je was wel goed met boksen, hè? Ja, joh, ik vond vond je? jou goed, ik vond je goed. Bewegen en zo, en je had er echt zin in, hè? Ja, ik vond het leuk. Ja, ik deed het echt voor voor de ervaring, ja. Ja. Nee, ik vond het wel leuk. Ja, was mooi, man. Ik zag je had goede beweging en goede houding ook en zo. Ja, maar hij wou niet slapen, hè? Nee. Ongelooflijk. Hoe kan dat dan? Had je kussentjes of zo in je bokshandschoen gedaan? Ja, misschien had hij gesnoven of zo. Oh, dat kan, hè? Grapje. Ja, maar dat kan, want dan voel je niks meer, hè? Nee, Vraag maar mij. We worden niet gecontroleerd. Vraag maar mij, toch niet. Oh. Nee, even serieus. Heb je wel eens gesnoven en zo? Ja, tuurlijk, mijn neuskotjes weggek. Als ik je nu op je neus pomper en het bloed, Ja. als een kraan.
Ja. Dan word je niet dizzy. Ja, ik weet niet, ik stond eigenlijk altijd aan de andere kant, man, van het gevecht. Ik gaf altijd... Zo! Oh, joh! Ja, ik was altijd te snel. Oscar, hè, broer? Dan komt de Valli, hè, Shabari. Ken je hem, van de Shabari? Nee, ik zie je wel met ze trainen. Ja, van de Shabari is... ja, is een goede trainer, hoor. Goede aanvechter geweest en zo. Alleen in de douche vertrouw ik hem niet, dan wacht ik altijd even een half uurtje dat hij aangekleed is. Want ja, hij is ook niet de moeilijkste, moet ik zeggen. Nee? Nee, dat is wel... Maar Nee. Voor het sporten, nou, heb je tijd voor sport en zo? Hoe laat begin je trouwens met werken? Op de boerderij? 5 uur 's ochtends sta ik 5 uur 's ochtends sta je op. En dan ben woon ik je hier en dan al- ga je hierheen. Ja. Dus je rijdt gewoon met de auto, ga je hierheen. Ja. En dan... Maar het hangt er ook vanaf welke boerderij ik zit. Kijk, sommige boerderijen beginnen om 5 uur. Ja, dan moet je wel 4 uur opstaan. En wat is dit voor een boerderij? Een melkboerderij of zo? Of Ja, vlees? melkveehouderij, ja. Ja. Oké. En wat is nou dan, zeg maar, het raarste of zo, of het engste wat je meegemaakt hebt op de boerderij met dieren, qua dieren? Sommigen hebben ook een hazelijk toch en zo, die koeien of zo. Die wordt toch raar geboren? Of is dat niet zo? Ja, ik heb wel eens koeien of kalveren meegemaakt die raar geboren zijn. Ja? En dan, ja, wat Gaven ze chocomelk in plaats van melk of zo? Nee, bro. Nee, echt gewoon met een... ik had bijvoorbeeld laatst hadden we er eentje. Dan gaf je hem zo melk uit zo'n speen. Ja. En dan kwam die melk uit zijn oog. Meen je niet? Raar, ja man. Meen je niet? Ja. Die Waarom glazen- zit je te lachen, joh, klootzak? Raar. Chocomelk? Nee. Ja, ik ging er niet op in, zodat je niet gaat lachen, gaat hij gewoon lachen. Leuwe gast. Gaf chocomelk. Ga fris. Wat is die fristie? Karnemelk. Ja, dit is de oude koe, geen karnemelk. Ja, ook goed? Ja, geen karnemelk. Rechtdoor? Rechtdoor. Ja. Je gaat alleen maar rechtdoor. Hey, maar praat jij ook met koeien en zo? Broer, wat denk je dat ik ben? Nee, praat je niet Geen met hem? dokter Doolittle, hoor, broer. De koe whisperer. De cow whisperer. Jij moet een cow whisperer worden. Ja, man. man. Later ben je ook een boerderij. Ja. Oh, wel vet hoor. Ja, het is vrijheid hè. Ja, man. Je woont goed en zo. Heb jij ook broers en zussen? Ik heb 1 broertje. Hij is Oh. 19. 9. En hoe kijk jij daar dan naar dat jij broer bent? Zegt hij, ja. Zelf weten we. Bij ons, we hebben een beetje een gekke familie, man. Ja, wat Bij dan? ons, je moet gewoon zelf weten, man. Ja, is dat Bij mooi? ons, Gewoon ja, vrijheid. man. Gewoon lekker doen wat je wil. Ja. man. 1 broertje. En dus doet hij sport ook, voetbal of zo? Ja, hij doet wel trainen, ja. Voetbal. Nee, boksen ook. Ook boksen. Oké. En jij doet ook altijd boksen? hoor? Ik heb hem nooit gedaan. Oh. Ik had alleen gefitnessd en taekwondo gedaan. Ja? En toen ik werd gevraagd voor die boxing influencer, of dat ging eigenlijk via Boulait, ken je Boulait? Ilias Boulait? Ja. Ja, via hem was dat gegaan dat ik die mee ging doen. Hij is van Voor de Ilias op de ervaring. Piet, toch? Ilias op de Piet. Nee broer, dat is die MMA-vechter man, grap. Wat zeg je allemaal, grap? Ken je Ilias op de Piet ook? Ilias op de Piet? Nee broer. Ken je die niet? Luister je geen rap? Ik ken alleen... Ilias op de Piet van Aerobi en... Oh ja, IJs. jawel, ja. Ja jongen broer, je hebt me helemaal dizzy gemaakt als je dit... Maar goed, vertel dan. Maar ja, ik ben het nou kwijt. Oh nee. Ja, via Ilias Boulait was het dus gegaan. En toen kwam ik bij SB Gym terecht. Dan zat ik in die lessen waar Badr Hari en zo. Ja? Ja, maar Dat is wel vet, dat is hè? wel een gekke beleving. Heb jij hem gezien boksen, sparren? Ja man. Vet, hè? Ja broer, dat is niet normaal. Dat is echt niet normaal. Beest. Dat is echt niet normaal. Echt vet. Ik heb nog iets voor jou trouwens. Wat cadeautje. Hier. Dankjewel. Want die koeien zei dat je af en toe stinkt naar koeienvlaai. Dus kan je een geurtje Die gebruiken. koeien zeggen dat je stinkt naar koeienvlaai. Bro, jouw zin klopt al niet hè broer. Dat maakt het uit joh. Hey, maar dan moet je wel eventjes... die zat er ook bij. Dat heb ik nog niet gezien. Dat is wel vet. Ja, die kan je wel gebruiken. Je hebt Is mooi dat haar geen- wel man. Hè? Je hebt echt mooi haar jij. Dankjewel. Dik, mooi dik en mooie haargrens. Wat zit er nog meer in? Moet dan? Ik moet toch voor eventjes klaarmaken voor mijn sponsor. anders- Hier, dit is tabak. Niet smoken. Kijk, je maar probeert licht. met een nak hè. Doe maar straks. No vriend, no vriend. Oké, doe maar straks. Ik kom er niet bij. Hey, die Ik pak hem voor je. Heb je niet van die slap? Heb je niet van die gladde handjes? Jij hebt van die glibberige handjes, ja. Oh, een mutsje. Een mutsje. Ja, het Sokken. is straks maar. Ja, zie je? Kutzooi. Je zit je in mijn zakken te graaien.
voelde wel iets bij mijn ballen heel snel. Was jij dat? Zou je wel willen, hè? Wie zeg ik? Gerard Joling. Dat ben jij, Gordon? Kijk, hij zit schaap op te jagen. Ja, man. Doe je dat ook, schapen jagen? Ja, man, broer. Dat is grappig. Ik vind schapen zo grappig. Zijn grappige dieren, ja? Ja, man, broer. Als je ze ziet rennen en dan... Sommigen hebben zo'n oude Gerry rokerstem. Ja. Ja, ik vind het grappig. Oude Gerry rokerstem, ja? Ja, scheurtje ook. Hè. Laat Geurtje me zien en dan zijn ze weer tevreden daarbij bij tabak. Anders krijg je geen geld meer. En dan kan ik geen Andy in de auto maken, snap je? Ja, zijn. Waarom je op je... Oh, kijk hier. Hij heeft een extra pakketje weer, hè? Deodorant ook nog. Aftershave. Welcome to the unboxing. Ik heb hier nog een muts gekregen. 2 muntjes. Heb jij geluk? Heb ik ook wel eens gehad vroeger. Nou, niet meer. Beard wax. Bij mij groeit het alleen hier. Ja? Ja, man, broer. En tussen je billen? Ook. Mama zijn laatste gemaakt. Haal die schaamharen weg. Echt? Wat dan? Stond je gepukt? Krijg je klappen. Als je te laat thuis. Nee, je moet niet te laat thuis met je vader en moeder. Krijg je problemen, hè, vriend? Ik woon op mezelf als zwaar. Oh, woon je alleen? Ja. Nee. Oh. Vertel. Veel Wat moet ik vertellen? Beard en shaving Heb je schrik oil. gelaten, hè? Nee, grap. Ja. Dat was jij, je Nee. Dat was jij. Oh, ik kan niet te ver. Eeuwen, broer, grazen. Spuit gek. Toe, je stinkt. Bro, dit is allemaal olie. Wat moet ik spuiten? Je hebt echt koeienvlaai, jij. Godsamme, wat ruik je. Lele, je bent smerig als Kijk soldier. deze? Oh, deze is duur, hè? Oei, joh. Hij zit hem gewoon te plannen, jongen. Deze heeft hij zo vastgehouden tot in Apeldoorn. Niet normaal, Asawi. Nee, je bent gek. Ontglipt hier een beetje. Zo. Je wou hem niet laten, ging stiekem, hè? Maar ja, broer, Eerlijk. jij hebt hem gelaten, Sven. Hey, als ik hem laat, zeg ik gewoon, hij komt eraan. Ja? Geloof me, als ik hem had gelaten, was je knock-out gegaan. Oh man, ja, hoe ging bijna knock-out, vriend? Nee. Oh. Daarom was hij die van jou. Gadverdamme, Asawi. Oh man, wat stonk jij zeg? God, maar heb gegeten Broer, jij bent koeienkut. Wat heb jij gegeten? Paardenlul. Dat is stierlul. Och man, dus maar nou even serieus, waar waren we gebleven ook alweer? Ik weet het niet meer man. Waar gaan we heen eigenlijk? Dan ga je Moet cadeautje wel een speciaal ophalen. cadeau zijn, want het tanken gaat bijna leeg vriend. Moet ik alweer tanken? Broer, die dik staat gewoon vol. En je rijdt gratis hè broer, kom je te gaan naar sjoemelen. Rij al met Wat gaat hier in diesel? Diesel. Wat maar waar. Benzine. Heel jammer hè broer, Nee. anders kon ik voor je tanken op de boerderij. Echt hè? Nee, diesel. Heel jij wil rijk Is spelen een met je fucking benzine. tractor. Heel ja. Tractor vriend. Nee vriend, maar Wat voor auto rij jij dan? Peugeot 206. Ja, maar jij werkt toch de hele dag, dus wat heb je Ja. aan auto? Niks. Lekker geld verdienen met je paren. Ja. Wat ga je doen met je geld? Ga je Ja, investeren? daarom, nee man. Ik heb wel schade aan mijn auto. Ik was geraakt door een vrachtwagen. Oh. 1 week voor de wedstrijd had hij me geramd, ja man. Meen je niet? Ja man. Had je geen last ergens? Nee, helemaal niks. Had je geluk? Ja, alhamdulillah, Zo. ja man. Het was echt, ik schrok wel even. Oh shit. Shit, dacht ik. Ja. En toen op een gegeven moment... Wat dacht je, shit, geen verzekering? Nee, ik werd geraakt door zo'n Oostblokker toch. Oh. Dus ik dacht shit, ik krijg geen money. Nee, ja. Dat dacht ik. Ja. Was het een vrachtwagenchauffeur? Ja man, hij viel gewoon in slaap. Waar kwam hij uit Polen? Nee, uit Slowakije of zo. Oh, heeft het veel gereden? Ja man. Te lang gereden? Te lang gereden. Mag ja, niet, hè? man, ja. Doe je slachten ook? Ja, eigenlijk wel. Ja, ik weet niet. Hoe oud ben je? Ik ben 42. Oh ja, nee, Slacht je wel? vers. Ik heb het wel eens zelf gedaan, ja. Meen je? Ja man. Een koe? Ja, mijn opa was slager Oké. in Marokko. Ja. En ik heb gewoon een paar keer meegedaan, zeker. Oké, en moet je hier ook wel eens een diertje afmaken? Nee, dat doet de veearts. Oké, gewoon spuitje. Nee, ja, of met zo'n blauwe spuit. Ja? Of kogel door zijn kop. Ook? Ja man. In één keer bam. Dan gaat hij gelijk liggen. Ah, zielig man. Hey, wat heb je Ja, dat vind ik wel zielig. Wat is nou het mooiste aan dit werk wat je doet? Ik vind het mooiste moment zelf als er een kalf wordt geboren. Mm. Ik ben daarbij Mm. en ik haal hem eruit. Ja, die je zelf terug trekken Ja, ook. Hè? man.
Wat trekken jij? Met touwtjes doe ik zo op die Kalf. poten. Mooi. Het kalf. En dan wanneer die moeder aan het persen is, dan ben ik aan het trekken. Ja. En loopt hij gelijk, hè? Ja, half uur broer, dan Ja, is hij hij aan loopt het het, hè? rennen. Ja, dat is echt... Natuur. ja man. Mooi is dat, hè? En wat moet je nog meer doen dan? Want kijk, je loopt uit de boerderij, maar wat moet je doen dan? Precies. Ja, alles, koeien voeren, Melken. koeien melken, kalver voeren. Je bent ook dokter soms. Als er iets ziek is, geef je antibiotica. Of bij deze boerderij bijvoorbeeld gebruiken we geen antibiotica, dan gebruiken ze biologische levensmiddelen. Dus ze bestrijden natuur met natuur. Ja. Wat doen we nog meer? Ja, je bent vroedvrouw, je bent loodgieter, je bent timmerman, je bent Ja, alles. ja, Als je alles. boer bent, Mooi, ben je man. gewoon alles. Mooi. Lekker leven, man. Zo. Ja, Lekker heerlijk. vrijheid, hè? Heerlijk, heerlijk. En Jan is ook wel een goede kerel, hè? Ja, Jan is mijn vader, man, broer. Ja? Jan is mijn boerenvader. Mooi, tuurlijk. man. Hier naar rechts. En nu kwam je op televisie toch laatst? Ja, we waren afgelopen dinsdag. Is dat een serie van Ja. een paar? Een zesdelige Afleveringen, serie. ja. 6 afleveringen heb ik. En hoe kwamen ze bij jou dan? Voor jullie Bok is een influencer ook. Ik zei, hey, boer Ayoub, dat zie je niet veel in Nederland. ik was daarvoor al bezig met draaien. Ja joh. Oké. Toen ik dat jaar viraal ging, zeg maar, dat je ook ging delen en zo. Ja. Toen kreeg ik allemaal producenten die klopten bij me aan. Ja. En ja, het was gewoon voor mij kiezen. Ik had gewoon de keus en toen had ik gekozen voor de KRO. Omdat ik mocht gewoon echt mezelf zijn. Ja. En ik mocht ook zelf produceren, Belangrijk. zeg maar. Ja. Ja man. Zelf produceren? Ja, gewoon samen met een beter. productiehuis. En dan hebben we het samen gemaakt. Weet je, dan had ik gewoon mijn eigen zeg hier. En dan kon ik kan nu ook zeggen wat er wel in kan en wat niet, snap je? Ja. Als iets te privé wordt of zo. Want ik kijk alles terug. En als iets te privé is, denk ik, oké, dat hoeft nou net niet. Oh, oké. Ja, hier naar links. Hierin? Nee, niet deze. Oh, die tweede. De tweede. Ah, flikker. Maar auto schoon, hè? Net gewassen. Weet niet. Faya. Oh, je komt hier eens. Oh, die koe gaat niet in de auto, hè? Nee, ga maar rechtdoor. Wat ga je doen? Stop hier. Oké, sorry. Dit is mijn kantoor. Is dit je kantoor? Ja, doe eens deze even naar achter. Kom maar aan. We gaan ook langs hier, want deze is ook bijna op. Ik heb een nieuwe siroop nodig. Wat een mannetje is het ook, hè? Voor die moet je me wel de hand schudden. Dankjewel, man. Vuile hond. Heb je die koe daarmee geïnsemineerd? Kijk eens, joh. Dankjewel. Is het goeie? Oh, Melissa, gaat eraan vanavond, schat. 5 liter is Ze hebben ook een reet van de... Wat is En dat dan? als je iemand wil controleren ooit, dan... Kom op. Glijmiddel, fucking 5 liter glijmiddel. Oh, mijn vrouw zegt, waar ben je geweest, vriend? Oh, hij stinkt niet, wel lekker. Stinkt nergens naar, ruikt nergens naar. Daarheen? Ja. Stijn? Het is een zorgboerderij. Ja, Daar heb ik ook gewerkt. leuk toch? Oh, die mensen die, zeg maar, die worden een beetje hier aan het werk gehouden en zo. Ja, een dagbesteding. Ja, dagbesteding. Je hebt van alles, die mensen die met een burn-out. Ja, mooi hè? Mooi man. Mensen met een burn-out, die mensen met ex-gedetineerden of ex-verslaafden. Ja, Kom allemaal hier. allemaal hier gewoon Mensen met een handicap ook. lekker, ja, gewoon lekker weer terugkomen op aarde gewoon. Ja man. Lekker is dat echt. Mooi, Ja. mooi dat jullie dat doen ook, hè? Mooi werk hoor. Ja, Ik vind het wel zeker. leuk hoor. Wordt echt Echt wel leuk gewaardeerd werk. hoor, als je zulke mensen helpt en zo, en die van burn-out. Ja, nee, af en toe heb je wel even mensen, soms zijn mensen echt dizzy. Ja? Dan denk je, je bent wel een ondankbare hond. Ja. Maar ja, als je dit werk gaat doen, moet je ook wel denken van ja, je moet niks terug verwachten. Ja, precies. Aan de ene kant, snap Geven, je? alleen geven. Ja, je moet Liefde alleen geven geven. en... Ja, soms verwacht je waardering terug. ja, Onbewust hè, dat is ja, gewoon onbewust. Ja, klopt. Daar ben ik gewoon eerlijk over, maar eigenlijk moet je dat gewoon niet doen. Nee. Gewoon geven, omdat je het leuk vindt. Ja. Je krijgt het op een andere Mooi manier toch? ook. Wanneer wil je eigen boerderij hebben? Zo snel mogelijk man. Echt? Ja, echt. En hoe ga je dat voor elkaar krijgen dan? Ik ben ermee bezig. Heb je connecties al? En hier in de buurt ook? Kijk. Gaat best verder in. Laat Gerard Joling het niet zien, want die krijgen harde plassen.
Moet je even een deel eruit halen van vorige week, die scheert kwijt. Kijk, bij... Niet doen. Wat niet doen? In de auto kussen. Hey. Je kan het gewoon laten vasten, man. Wat? Dat is naar de hand als zij. Nee, Doe er zo. Ja. En dan, hoe oud ben je, zei? Hoe oud zei dat je was? Dat weet ik niet. Over 8 jaar moeten we bij jou een controle uitvoeren om te kijken of je prostaatkanker hebt. Ja, hè? Dat is via je over. Wil jij dat een keer doen? Door mij? Draai hem dan. Jij wil het? Je doet het wel, hè? Zubbel. Moet je even controleren. Nee, joh. Nee, maar ben je even mee bezig met een boerderij? In de buurt ook hier? Nee, voor mij maakt het niet uit, man, waar. Oh, meen je? Ja, man. Ik wil gewoon koeien hebben, man. Mij Oh. maakt echt niet uit waar, wie, hoe. Ik moet gewoon die boerderij voor elkaar zien te krijgen. Ja. Echt. Misschien bij ons in de buurt. Als ik het daar vind, dan ben ik daar. Ja. Dus dan maak je ook niet uit, zeg maar, als je mensen mist of zo. Nee, locatie maakt mij niet uit. Nee, Maar ga je gewoon daar wonen ook Ja, en zo. man. En, of jij moet daar gewoon wonen. Bro, iedereen Maar is mis je dan mobiel. niet je familie of zo? Nee, man. Iedereen is mobiel, man. Iedereen heeft vervoer. Je kan altijd naar elkaar toe als je elkaar mist. Je kan elkaar altijd bellen. Ja. Weet je? Dus voor mij is het geen probleem, man. Oké. Hey, en hoe zit het dan met de liefde? Ja, stroef, hè? Stroef, ja? Moet je gelijk weer nog maken. Je hebt 5 minuten, gek. Ja. 5 minuten. Oh, ik ga dit een keer over mijn vrouw heen gooien. Ik zweer het je, als ze Ik wou het slaapt. eigenlijk over jou heen gooien vandaag. Nee, maar kan niet, man. Ik zeg scout buiten en zo. Ja, en ik moet nog boodschappen doen. Maar, dus jij begint om 5 uur, sta je op, dan ga je om 6 uur werken. En als ik niet hoef te werken, sta ik om 6 uur op. Ja, en dan? Dan ben ik gewoon wakker, man. Nu zijn al die sportscholen dicht en zo, dus Ja. ik heb een beetje moeite. En ik heb ook reuma nu, in de winter. Meen je? Ja, man. Ik ook, man. Heb je ook reuma? Hier, mijn vingers, jongen, zijn helemaal... Ik heb mijn knieën en mijn liezen, man. Meen je? Oh, ik heb 's nachts, jongen, het doet pijn. Ja, ik kon voetballer worden, maar mijn lies die... Jij wou niet mee werken. grapje. Nee, zeg dan. Als je om 5 uur 's ochtends sta je op, normaal ga je Ja. werken tot hoe Ja. laat s'avonds? Dat verschilt, als ik niks te doen heb, dan ben ik gewoon tot 8 uur op de boerderij. Gewoon tot het einde. En anders tot een uur of 4, 5. Maar het is ook, zeg maar, als je op een boerderij werkt, moet je gewoon lekker maling hebben en alles. Moet je gewoon werken, schrijven. Ja. Voor de rest, wat moet je anders gaan doen? Nee, precies. Gewoon genieten, toch? Ja. Het is ook wel van, ik krijg een beetje het gevoel als je op een boerderij werkt, dat je gewoon ook wel vrijheid hebt, weet je wel? Ja, sowieso. Ja, je kan het gaan en staan waar je wil. Ik heb gehoord dat jij ging trainen voor dat boxing influencers, dat je daar op die koeienuiers ging oefenen. Is dat zo? Broer, ik denk, jij komt echt met iets serieus, man, broer. Zo. Probeer dat bij een koe, ga je zien wat er met je gaat gebeuren. Jij bent een zimmel! Een zimmel! Ja, vriend. Groot zimmel! Nee, die is Jan, hè? Ja. Jan, dat is top. Ja, maar nee, maar het is wel mooi, man. Je hebt lekker leven, man. Lekker genieten. Relax ben je ook zelf. Ja, Toch? Je bent toch een relaxed gozer? ik ben zeker doen. Lekker relax leven en Red Bulletje, sigaretje erbij. Nee, ik rook niet. Rook je niet? Ik ook niet. Nee, Een sigaretje? Nee, ik rook niet. Rook je niet? Nee. Oh, heb je nooit gerookt? Nee. Oh? Oh man, wat ga je doen zo? Mijn moeder wou boodschappen doen, dus ik denk ik ga haar brengen naar boodschappen doen. Ja man, zie, ik moet ook boodschappen doen. Ja, van straat. Ik moet eerst naar Apeldoorn. Kijk, ik moet ook een beetje weg voor de file, hè. Dus anders sta ik straks weer in de file. Altijd file. Ik ben gek van die A1, jongen. Oh, hier links? Ik heb nog nooit file meegemaakt op de A1, nee, gewoon rechtdoor. Nee, maar jij rijdt van hier naar de volgende afrit. Nee, maar als ik naar Sjaak toe ga of zo. Ga je naar Sjaak wel eens? Ja, ja, ja. Waar, in Badman? Ja, man. Meen je niet? Ja. Daar woon ik vlakbij, hè? Bij Ik weet waar jij woont, dat zei. Oh, ja, hoe dan? Je zegt toch Apeldoorn hebben? Oh, ik dacht via mijn vrouw of zo. In Badman, weet je waar Badman? Hij is ook boer, hè, Sjaak? Ja, hij heeft ook paarden, hij heeft ook Hij paardrijden. heeft ook een paardenkop, hè? Nee! Sjaak, weet je hoe lang ik Sjaak al ken? Ja. Ik was eigenlijk zo groot. Echt, vraag maar aan hem. Sjaak is mijn mattie. Ja, Sjaak kent mij toen ik ook zo groot was. Oh, was hij eergisteren?
Oh, ik loop alleen wat te ouwe hoeren. Nou, vind je niet erg toch? Nee, Nou, man. vind je niet erg. Zag je hier gisteren voor het eerst? Was je zo groot? Oh, kleine zbik, kleine dwerg. Hoe zeg je Druk dwerg? hem voor je trekken en dan ga je het zien. Hey, hoe noemen we dwerg in het Arabisch? Gada? Nee broer, je weet wat het is hè broer. Broer, Lele, je hebt zeep nodig Asabi. Voor mijn mond. Ja broer. Peper Asabi. Die tong van jou broer slipt net iets te vaak. Hier, Oh man. Kijk hier. Lele, deze man heeft echt de vorm van La Tourette. Echt zo. Ik schat mijn vrouw ook altijd uit als ze koffie te laat brengen. Die is kut, hij heeft dit allemaal. Ik zeg, oh sorry schat, ik heb een shoot te laten redden. Oké, dan is het goed lieverd. De enige die het dan met Arabische woorden zo erin slingert. Ga maar. Tegen nou. Taboe. Klaar. Wauw, joh, deze aflevering bro. Je houdt niet van voetbal hè? Alleen van koeien. Wat kijk je dan? Wat kijk je voor Ik sport? vind het boksen en ja, UFC boksen, vind ja. ik wel leuk om Hoe? dat te kijken, UFC. UFC is mooi hè? Ja. Ik hou van UFC hoor. Ah, heerlijk. En Bellator, en Glory en zo, dat soort dingen. ja, en wat kijk je nog meer op televisie? Series en zo? Of heb je daar geen tijd voor? Je hebt mijn eigen serie. Ja, je eigen serie? Ja, tuurlijk. Promo. Welke dag komt die altijd op televisie? Nou, ik had aflevering 1 was dus 21 december geweest, Ja. om 8:30. Ja, en PO3? NPO 3. En, Nu elke week? Nee, nu heb je al die kerstspecials. Oh, maar ja. in januari weer op de dinsdag 8:30 bij NPO 3. Dan elke dinsdag? Dan elke dinsdag. Ja. Oh, oké. Dus nu even, omdat de kerst is niet. Ja. En daarna weer elke week. Ja. Leuk Nou ja, man. ik had wel. Had je goede kijkcijfers? Ja, ik zat in competitie met de Roost en de Slimste Mens. Oh, Nou, de Slimste Mens wordt altijd goed bekeken. ja, zeker. Dus ik dacht meer aan. Ik wil wel beter scoren dan de Roost. Ja. En dat heb ik ook gedaan. Hoeveel? Ik zat op 263 of zo, 64. Ah, netjes man. En die roost? Ja. En dat mensen voorbij klikten of gewoon heen en weer zeg maar. Ja, gingen. even steppen. Dat was die zat op de 600. Oké. Hey, hoe zit het nou hier met die corona? Is niks te doen in Amsterdam? Hoewel? Ik ben echt nooit buiten man. Nee? Werken en thuis? We werken en thuis. Heb je geen vrienden ook hier? Jawel. Maar die komen dan vaak met mij of zo. Online vrienden? Of online. We zoomen. Zoom. Via Zoom. Ja, zijn er wel eens agressieve koeien? Serieus? Zijn die agressief? Stieren, Stieren, ja? Man. Ja, man. Ben je niet bang voor stieren? Een keer ben ik wel zo geramd door een stier. Echt? Ja man. Wat had je? Maar niks. Ik landde op mijn voeten en toen bro, ik was gelijk weg. Echt? Gelijk. Zo'n harde klap. Usain Bolt. Oh, zo wegrennen, maar... Ja broer. Nee, ik had hem vast met zo'n touw. Ja? En die boer zei toen tegen mij van... ik kom zo, ik moet even zijn kaartje pakken. Even zo'n geboortekaart. Ik zeg oké, ik hou hem zo vast en hij komt zo, hij doet zo. Meen je niet? Hij heeft me gewoon getild Echt, ja? en ik landde zo Maar zo pap. sterk is, stier is zo sterk hè. Ja, Oh, 800 kilo was hij. Vergeet je flesje niet. Ja. Oh, was gezellig. Hé, dankjewel hè. Ga je kloten? Dankjewel, dat was gezellig. Ik zie je snel. Ik spreek je, ja? Stuur me je dingen. Duw me. Duw me, ik ben klaar. Ah, dik asibi, hazibi. Hey, bedankt vriend. Hey, later, was hè, gezellig, ik zie je. rustig aan. Ja, we Later. bellen, man. Ciao. Yes jongens, Boer Ayoub, mooi vent man. Ik heb gelachen, ik vind hem een mooi kerel. En mooi dat hij gewoon lekker boer is, hij doet wat hij lekker zelf wilt. En ja, eerste Marokkaan die boer is in Nederland. Dus ja, hij is hartstikke leuk natuurlijk. Maar ik vond het een mooie aflevering, ik heb gelachen met hem. Lieve jongen, ga hem volgen, ga zijn programma kijken, NPO 3 elke dinsdag 8:30. En volg hem even op Instagram en volg mij ook even op Instagram. Bedankt voor het kijken, tot de volgende, later.